Hallo allemaal, guten Tag Freunde, herzlich willkommen hier beim ersten Kramp Oktoberfest auf diesen schönen Sonntag. Het is de bedoeling dat we er vandaag een leuk feest van gaan maken. We hebben een DJ, een speciale Tiroler DJ en een zanger en een paar zangeressen die ons vanmiddag komen vermaken. Vanmiddag om 3:30 zal het buffet geopend worden, dus dan is er nog wat te eten. En ik wil jullie allemaal een hele fijne middag wensen. Veel plezier!